le Seigneur agir. En ik wacht gewoon tot de Heer handelt. Alléluia. Amen. Parce qu'il est souverain Want aussi. hij is ook almachtig. Mais Élisée a déclaré. En Elisa Et c'est ça le beleidde, principe. en dat is de principe. C'est ça le principe. Il y a des chrétiens, vous priez pour quelque chose. Want christenen, ze bidden voor Vous vous iets, souciez encore pour cette situation. maar toch worden ze nog een keer bezorgd Des voor wat paroles er commencent à gebeuren. changer. Je verandert je gebed. Toi qui as dit il est guéri. Je hebt gezegd van, ik zal Vraiment cette genezen maladie. zijn, die is een Mais tu ziekte. as dit tu es guéri. Comment tu l'appelles encore maladie? Van, je hebt gevraagd voor genezing. Ik zeg, God, je hebt Quelle mij genezen. contradiction. En dan zeg je, mijn ziekte. Élisée a dit Mijn ziekte. demain, Want Elia à la zei, même heure, morgen, op dezelfde tout va tijd, descendre. alles zal dalen, de prijs Il zal ne, dalen. il ne peut plus parler de la crise. Dus Elisa sprak niet meer over de Parce que crisis. dans le monde des esprits, Want in de geestelijke wereld, lui, il ne voit pas la crise. hij zag de crisis niet meer. Dans le monde spirituel, In de geestelijke il wereld, ne vit pas aujourd'hui. hij leeft niet meer voor Il vandaag. vit demain. Hij leeft voor wat morgen zal Alléluia. gebeuren. Il voit des choses, comment est-ce que ça va descendre. Hij ziet hoe dat de zaken zullen neerdalen uit de hemel. Il voit comment est-ce que le ciel est ouvert. Hij ziet hoe dat de hemel open is. Comment est-ce que les anges préparent, bien aimé, des matériels. Hoe dat de engelen alles aan het voorbereiden zijn, alle Comment materiële est-ce que Dieu zaken. a sémé, planté le champ de blé, ainsi de suite. Hoe dat de Heer al de melen en alles heeft gezaaid. Parce qu'il est Dieu. Want hij is God. Il peut planter aujourd'hui, ça sort aujourd'hui, on mange aujourd'hui. Want de Heer kan vandaag planten en komt uit vandaag en je oogst ook vandaag. Qui ne croit pas? Wie gelooft niet? Alléluia. Amen. Qui ne croit pas? Qu'aujourd'hui, aujourd'hui, les choses que tu as cherchées pendant 10 ans, c'est aujourd'hui tu le prends et puis c'est fini. Want de dingen dat je al 10 jaar voor aan het zoeken bent, aan het doorzoeken, maar God kunt het vandaag in één keer een oplossing opgeven. Alléluia. Amen. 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 Il est Dieu. Hij is God. Élisée était dans cette dimension. En Elisa zat in die Mais dimensie. écoutez le roi Maar luister naar de koning. qui est établi. Die Il dit avec quoi? aanstaat. Avec quoi? Met wat? Hoe Avec zal quoi het je gebeuren? t'aiderai? Avec quoi? Hoe zal het gebeuren? Avec le produit de l'air. Van zal het uit de hemel vallen misschien? Alléluia. Amen. Ce roi se met désespéré. Est-ce que vous me saisissez? Wow. Je ne sais pas qu'est-ce qui est impossible devant toi. Ik weet niet wat je ziet als onmogelijk. Ton échec viendra que lorsque tu vas déclarer Het falen of mislukking komt enkel als je beleidt. et que demain tu dis encore la même chose. En morgen herhaal je nog iets. Là, tu dois recommencer. Dan moet je opnieuw, Tu vas recommencer. starten. Mais si tu le déclares, Maar als je beleidt, toi, tu dois attendre le résultat. en dan moet je wachten op die Et tu resultaten. vis dans le résultat. En je moet leven zoals C'est dat ça je la die foi. resultaten al hebt geboekt. Vous savez, lorsque le résultat peut apparaître négatif, En soms lijkt de resultaten tu negatief. dis non, En je denkt van nee, ça c'est pas mon résultat. dat is niet wat ik voor gebeden heb. Moi, ce que j'ai déclaré, Maar voor wat ik beleid heb, c'était positif. het was positief. C'était la solution. Het was de oplossing. Alléluia. Amen. Et non la négativité. En niet de Et non negativiteit. l'échec. En niet Et het non le mislukking. rejet. En niet het verwerping. Et non la crise. En niet de crisis. Qui saisit? Qui comprend? Ce que tu vis dans ta maison, Wat je meemaakte in je huis, est-ce que tu l'as déclaré? heb je al voor beleid? Est-ce que tu as cru? Heb je erin geloofd? In wat je beleidt? Amen. Amen. Lorsque Élisée a déclaré, Toen Elisa beleidde, comme j'avais dit, je vais présenter deux personnes. La première personne, c'est Élisée. dus zoals ik zal het hebben over twee mensen. Dus de eerste persoon is Elisa. Un homme qui peut se trouver face à une crise, Dus een persoon die voor een crisis staat, mais il déclara autre chose. maar hij beleidt voor iets anders dan wat hij ziet. Il déclara la parole de Hij l'Éternel beleidt het woord van God et il attend. en hij wacht. Parce que cette journée-là, il a parlé. Want op die dag had hij Il y avait encore gesproken. la crise. Er was nog altijd crisis, ondanks dat hij C'était voor gebeden had. possible que tout le monde, bien aimé, doute. Dus eigenlijk zou iedereen aan hem moeten twijfelen. Kunnen Qui twijfelen. comprend, qui entre dans cette dimension-là. Wie zit in die dimensie? Fallait dire aujourd'hui, Eigenlijk moest hij zeggen van... Mais Dieu a dit van God. demain. Maar hij zei morgen Mais op aujourd'hui, dezelfde tijd, maar vandaag wat les incrédules peuvent encore se lever. Dus de ongelovigen zullen zeggen, maar Elisa... Ah, ne wat zeg suivez je pas. nu? Van Ah, volg ne hem les niet. suis pas. Ça Het sont is des een aventuriers. leugenaar.
Hij is Alléluia. te bedriegen. Mais pourquoi pas aujourd'hui, demain? Waarom Mais niet Dieu a dit vandaag, demain. morgen? Maar God zei morgen. Peu importe le temps. Maakt niet uit de tijd. Peu importe le temps. Maakt niet uit de tijd. Mais la prière de la foi, Maar het gebed van geloof bien-aimés frères et sœurs, change de situation toujours. verandert altijd van situaties. Déclare et crois. Beleid en geloof. Malgré tout. Ondanks alles. Malgré tout. Ondanks Ne, alles. tu ne me dis pas la situation est difficile vraiment. Van zie je niet dat de situatie moeilijk Non. is, apostel? Je dis malgré tout. Maar ondanks alles. blijf Malgré que geloven. tu saignes. Ondanks dat je bloedt. Malgré que tu es en train de saigner. Ondanks dat er bloed uit je komt. Mais déclare. Blijf beleiden. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Déclare. Blijf beleiden. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu. Quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait. Qu'est-ce que vous constatez? Wat zien jullie bij die officier? Cet homme Is die man. était le bras droit du roi. Hij was de rechterhand van de koning. En fait, c'était des gens qui devaient apporter la solution à la nation. En eigenlijk waren ze mensen die oplossing zouden moeten brengen aan de natie, aan het volk. Mais si les gens bien-aimés qui sont au premier rang, Maar als die mensen die eigenlijk de maatschappij beheren, ils ne voient que l'impossibilité. zij zien zelf die onmogelijkheid. Ils sont dans une situation sans issue. En ze zitten in een situatie waar dat ze geen uitweg zien. Et qu'arrivera-t-il au peuple? Wat zal er dan gebeuren met het volk? Want zij zouden oplossingen moeten C'est le geven. plaire. Dat betekent dat er enkel ellende Alléluia. zal aanwezig zijn. Il dit, Hij zegt, Élisée, Elisa, ce que tu dis là, wat je nu zegt, c'est impossible. het is onmogelijk. À moins que. Behalve À als... moins que. Alléluia. Amen. À moins que l'Éternel. Behalve als God. Alléluia. Ne blaguez pas à la parole de la foi. Dus je moet nooit spotten met mensen die belijden in geloof. À moins que l'Éternel fasse des fenêtres au ciel. Mais il a oublié que le Seigneur, lorsque la parole a été déclarée, les fenêtres se sont faites. Amen. En hij zegt, ja, behalve al maakt de Heer venster in de hemel, dat zal toch nooit gebeuren. Hij vergat dat bij God bij wijze van spreken is er wel een venster. Parce que Hij Dieu heeft aime alles des défis. geschapen. Maar God houdt van uitdagingen. Ce sont les rois qui devaient plaider à Dieu. Maar het was eigenlijk aan de koning en aan de mensen van de koning om te pleiten bij God. C'est comme te aujourd'hui, hulp. dans le monde que nous vivons. Het is hetzelfde als deze generatie. Il y a la misère. Er is zoveel ellende. Mais l'homme rejette Dieu, l'homme continue toujours à chercher. En mensen verwerpen God om nog altijd zelf oplossingen te zoeken, ondanks dat ze geen vinden. Mais les justes maintenant, que ferons-nous? Maar wij als de rechtvaardigen, wat moeten Raison pour wij laquelle doen? nous devons nous rassembler Daarom moeten wij pour samenkomen. dire un mot à Dieu. Om een woord tegen God te spreken. Alléluia. Amen. Pour dire un mot à Dieu. Om tegen God te Pour spreken. déclarer à Dieu. Om te beleiden tot God. Pour croire à Om te l'Éternel. blijven geloven in de Afin que Heer. les choses changent. Zodat er zaken veranderen. Les malheurs soient ôtés. Zodat de ellende wordt weggehaald. Certaines maladies soient ôtées. Dat de ziektes worden Du milieu de nous. uitgehaald. In ons midden. Certaines maladies disparaissent Dat sommige ziekten dans verdwijnen. nos corps. In ons lichaam. Alléluia. Amen. Tout est possible à celui qui croit. Alles is mogelijk aan degene die gelooft. Dieu ne va jamais arrêter son dessein à cause de l'incrédulité d'une personne. Maar God zal nooit zijn plannen veranderen door ongelovigheid van iemand. C'est toi qui seras privé de bienfaits de Dieu. Jij wordt eigenlijk gepriveerd voor zijn weldaden. Mais Dieu écoutera la prière de la foi. Maar God zal wel luisteren naar het gebed van geloof. Alléluia. Amen. L'officier dit pareille chose n'arrivera jamais. En eigenlijk wat die officier wil zeggen, dat zal toch nooit gebeuren. Jamais. Nooit. Écoutez, c'est un défi. Dat is een uitdaging. Élisée voulait lui dire une chose. En Elisa zei, Élisée dit, Elisa tu zei, le verras je zult het zien de tes yeux, gebeuren met je ogen. mais tu n'en mangeras point. Élisée voulait lui dire, moi je suis sûr. Maar Elisa wil gewoon zeggen, ik De ben ce que je zeker dis. van wat ik beleid heb. Ces deux personnes Die twee mensen se trouvent à nous. zitten in ons. Ces deux personnes. Die twee soorten mensen Elise zitten in ons. et l'officier. Dus de officier C'est en deux, Elisa. c'est deux attitudes que l'homme porte. Dat zijn de twee attitudes dat wij aannemen voor een bepaalde situatie. C'est deux attitudes qu'un chrétien, des chrétiens portent. Dat zijn twee attitudes dat christenen kunnen aannemen bij Face à une situaties. situation
Il y a l'officier qui te dit ça c'est impossible. En je hoort aan de ene kant de officier zegt, het is onmogelijk, het zal niet lukken. Alléluia. Amen. Mais Élisée est là aussi pour dire déclare. Maar Elisa